Mijn nieuwe dag, mama. Hallo, hè? Hallo. Hallo. We maken eerst een halve staart. Zo, ik zet het even met de klem vast. En achter zet ik het even met een elastiek vast, het haar. Wil je even laten zien dat er een staartje zit achter? Zo, achter? Ja, zo even omdraaien. Even omdraaien dan. Zo, even een beetje omdraaien, zo. Ja, zo. Dan ga ik even wat schuimgel in haar haren doen. Kan ik het goed naar achteren. En dan maak ik twee scheidingen in haar haar. Oh. Ja. Niet in het midden, maar allebei een beetje van het midden af recht zijn. Mama, mama. Dus het kan zijn dat je ze af en toe dat je het niet meteen goed krijgt in het begin. En de zijkanten die kam je dan naar beneden. Mama. Eventjes voor zo lang. Nou, ik heb de scheiding ietsje smaller gemaakt. Ik besteed altijd heel veel tijd aan mijn scheidingen om die netjes te krijgen. Nou ga je kleine Mama. Rechte streepjes met de puntkam erin trekken. En die kam je naar de andere kant. En dan de volgende doe je ongeveer dezelfde breedte, maar die doe je naar de andere kant. Ja, mama. Ja. En zo tot je aan het einde bent. Zo, dat worden dan hele mooie rechthoekjes. Zo, heel goed. En dan om en om gaan ze naar de andere kant. Zo, we zijn bijna op het eind. Mama? Ja? Niet zo. Wat niet zo? Mama, dit is kan niet zo. Zo. Nog eventjes één keer naar voren. Zo, straks een kastje erbij. Maar je kan ook gaan maken. Mama, die. Strikje. Dat is eigenlijk het haar strak naar achteren kammen en met de punt van je kam hele kleine zigzagjes of grote, dat maakt niet uit. Maar mama. Je kan ze gewoon zo tekenen op het hoofd. Mama. Dan breng je het haar, kam je de verschillende richtingen op. Dan kan je er vlechtjes in maken of je kan gewoon staartjes maken. Nee, mama kijk. Ja, mooie dingetjes zitten er allemaal in, hè? Kijk, een mooi ster wordt. Mooi ster. Zo. Even een strikje erin. Twee staartjes. Met een zigzagscheiding. Dat is gewoon al super leuk. En makkelijk. En toch net even anders dan normaal. Kijken. Nou, dit zijn de staartjes met de zigzagscheiding. En dan zeggen we dag. Dag. Tot de volgende keer. Doei. Doei.